Ik lees u voor uit Spreuken 3, vers 7. Twee versies. Wees niet wijs in eigen ogen. Vrees de Heer en wijk van het kwaad. Uit de NGB 51. En uit de Nieuwe Bijbelvertaling. Wees niet eigenzinnig, maar heb ontzag voor de Heer en ga het kwaad uit de weg. En het leerwoord uit Galaten 6, vers 4. Iedereen moet zijn eigen werk toetsen. Iedereen moet zijn eigen werk toetsen. God van trouw, in dit uur van aanbidding komen we voor uw troon van genade. We willen ons helemaal verliezen in u. We willen ons helemaal overgeven aan u, zodat u kan overnemen, Heer. Dat wij alles, maar dan ook alles wat u voor ons heeft, willen accepteren. Zoals we zijn, komen we zondig en onrein. En wij vragen u om ons te reinigen. Wij willen op u lijken. Wij willen steeds meer op u lijken. Wij willen die opgewektheid van u hebben, o Vader. U bent zo overmoedig. U gelooft in de mensheid. Vergeef ons, Heer, want wij zondigen steeds. En wij willen vandaag samen met u deze wereld intrekken. Wat er ook is dat op ons afkomt. Met u, Heer, zijn we meer dan overwinnaar. Met u kunnen wij springen over muren. Kunnen we bergen verzetten. En deze boodschap kunnen we doorgeven aan anderen die het niet zien zitten. Die onze hand nodig hebben. Die wij tot u mogen brengen, kunnen brengen. Omdat u ons heeft uitgekozen, kunnen we hen ook vertellen dat zij door u zijn uitverkoren. Omdat wij uw heiligen zijn. U heeft ons lief. Laten wij ons gedragen alsof wij heilig zijn, o Vader. Dan zal elke last licht zijn, omdat wij met u erdoor mogen gaan. U bent zo liefdevol voor al uw kinderen, Vader. Geef dat wij ook die barmhartigheid van u kunnen omarmen. Dat wij naar anderen omzien. Omzien naar elkaar, omdat u naar een ieder omziet. En dat wij hun kunnen brengen tot u, o Heer. Maar dat wij ook zelf tot u kunnen komen. Want er zijn momenten, Heer, dat wij de weg kwijt zijn. Maar u laat ons niet in de steek. U bent daar. Als wij even kijken, als wij even luisteren, als wij ons richten op u. En daar willen we u voor danken vandaag. In de machtige naam van uw Zoon Jezus Christus. Amen, ja, amen.